Vandaag op 14 januari in 1784 kwam er officieel een einde aan de Amerikaanse onafhankelijkheidsoorlog tegen de Britse kolonisator. Het Amerikaanse congres keurde namelijk de Vrede van Parijs goed. Vanaf dit moment waren de Verenigde Staten een vrij zelfstandig land. Maar deze goedkeuring kwam pas op het allerlaatste nippertje. Stel je voor dat het niet gelukt was om het vredesverdrag goed te keuren. Hoe ziet vandaag eruit in een alternatieve realiteit? Oké, laten we eerst teruggaan naar 1784. Op deze 14 januari tikt de klok ongenadig in het Maryland State House in de Amerikaanse hoofdstad Annapolis. Hier zit het Continentale Congres bijeen en de spanning is om te snijden. Voor de piepjonge Verenigde Staten staat er veel op het spel. Na jaren van oorlog en strijd tegen hun bezetter, Groot-Brittannië, moet de Vrede van Parijs officieel worden geratificeerd. Alleen dan zal de wereld erkennen dat Amerika een vrij en onafhankelijk land is. Het Vredesverdrag, ondertekend op 3 september 1783 in Parijs, heeft een strakke deadline. Binnen 6 maanden moet het congres het goedkeuren en naar Engeland terugsturen. Maar er is een groot probleem. Voor een officiële stemming moeten er afgevaardigden uit minstens 9 van de 13 staten aanwezig zijn. En reizen in die tijd? Dat is niet zoals nu. Nee, in 1784 ga je te paard, in een hobbelige koets of zelfs te voet. Door modder, sneeuw en over gevaarlijke wegen, dwars door een gigantisch land. Zo'n reis naar Annapolis kan weken, zelfs maanden duren. Hoe groot is de kans dat Amerika's hardbevochten vrijheid in deze chaos alsnog uit hun handen glipt? Net op tijd arriveert Richard Beresford uit South Carolina. En met zijn komst is er eindelijk een quorum. De stemming is unaniem. Het verdrag wordt geratificeerd. De opluchting en trots in de zaal zijn enorm. Het is officieel. Amerika is vrij. Deze ratificatie is veel meer dan alleen symbolisch. Groot-Brittannië erkent nu de onafhankelijkheid van de Verenigde Staten en stemt in met belangrijke afspraken. De grenzen met Brits Noord-Amerika worden vastgesteld. Amerikaanse vissers krijgen toegang tot de wateren rond Canada. Krijgsgevangenen worden vrijgelaten en beide landen krijgen toegang tot de machtige Mississippi-rivier. Maar ondanks deze doorbraak blijven de spanningen voelbaar. De Britten houden hun forten in het westen vast en ze eisen terugbetaling van oorlogsschulden. Dit alles leidt al snel tot economische problemen en sociale onrust in Amerika. Toch is het een moment van grote vreugde. Dankzij de media van die tijd, pamfletten, hoort iedere Amerikaan het nieuws. Dit is het begin van een nieuw tijdperk. Amerika is vrij, maar nu begint het echte werk. Het bouwen van een sterke natie. Maar Amerika stond er niet alleen voor. Al tijdens de oorlog had het 2 machtige bondgenoten. In 1776 gaf de Nederlandse kolonie Sint Eustatius het allereerste saluut aan een Amerikaans schip. Een krachtig gebaar dat de wereld liet zien waar Nederland stond. In 1782 volgde een officiële erkenning door de Republiek der 7 Verenigde Nederlanden. Frankrijk was zelfs nog eerder. In 1778 erkende Frankrijk de Verenigde Staten al officieel, nadat het Amerika in de strijd tegen de Engelsen militair en financieel had gesteund. Laten we nu naar vandaag in onze alternatieve wereld gaan. Ook op deze 14 januari tikt de klok ongenadig in Annapolis. De 9e afgevaardigde is onderweg, maar onderweg struikelt zijn paard. Hij arriveert net te laat. Het quorum wordt niet gehaald, het momentum verdwijnt en daarmee ook de Amerikaanse onafhankelijkheid. De geschiedenis neemt een drastische wending. Met de mislukte onafhankelijkheidsstrijd grijpt Groot-Brittannië genadeloos in. Lokale Amerikaanse politieke instellingen worden ontmanteld. Loyalisten aan de Britse kroon worden rijkelijk beloond.
terwijl rebellen streng worden gestraft of naar de afgelegen grensgebieden worden verbannen. De 13 kolonies blijven onder Britse controle, maar het bestuur krijgt een nieuw gezicht. Groot-Brittannië introduceert beperkte autonomie, vergelijkbaar met het latere model in Canada en Australië. Dit sust de onrust, maar versterkt tegelijkertijd de Britse greep op de regio. De 13 kolonies worden de parel van een machtig Atlantisch imperium. De plantages, grondstoffen en bloeiende handel stuwen de Britse economie naar ongekende hoogtes. Maar die rijkdom stroomt niet naar de Amerikanen. Groot-Brittannië benut de rijkdom van de kolonies om haar invloed in Azië en Afrika te versnellen, wat leidt tot een nog sneller groeiend koloniaal rijk. De wereldkaart zonder een onafhankelijk Amerika ziet er drastisch anders uit. Groot-Brittannië, rijker en machtiger, verslaat Napoleon veel sneller, waardoor de macht van Frankrijk en zelfs de impact van de Franse Revolutie drastisch wordt ingeperkt. Zonder Amerika als voorbeeld blijven ook de onafhankelijkheidsbewegingen in Latijns-Amerika langer onderdrukt. Spanje en Portugal behouden hun grip op deze regio's en tot diep in de 21ste eeuw domineren Europese grootmachten de wereld. De Verenigde Staten blijven in deze wereld cultureel Brits, met een sterke rangorde, grote klassenverschillen en minder vrijheid van meningsuiting. Loyaliteit aan de Britse koning wordt geëist. De Amerikaanse samenleving is een schizofrene mix van Britse adel en de pioniersmentaliteit van Amerikaanse kolonisten. De Amerikaanse droom? Die bestaat hier simpelweg niet. Zonder de innovatieve kracht en economische impuls van een onafhankelijk Amerika verloopt de technologische vooruitgang in deze wereld trager. Deze wereld mist de culturele bijdrage van een vrij Amerika. Geen Silicon Valley, geen Hollywood, geen jazzmuziek. De technologie en populaire cultuur zoals wij die kennen, ontstaan hier op hele andere plekken. Of ontstaan misschien wel helemaal nooit. Terug naar onze eigen wereld. Het congres keurde wel het verdrag goed. De Verenigde Staten werden onafhankelijk en dit land groeide uit tot de supermacht dat het nu is. Hoe denk jij dat de wereld eruit ziet zonder de VS als supermacht? Ik ben benieuwd naar wat jij denkt. Vond jij dit interessant? Geef dan een like en abonneer je op dit kanaal. Want de volgende keer vraag ik mij weer hardop af